Ah, hij kan? Oké. Jongens en meisjes, rustig aan, hè? Oké? Oké, rustig aan, hè? Ik zei, niet 2 kilometer en niet 200 meter. 221, Jens Kessel, gaat hier voorbij. En 225, je moet dan wel even opzoeken, ja, dat is Jaren van de Kooi. Oké, Jaren. Goed zo. Met de 229, Martine Plantinga, keurig. We krijgen even de spits, maar dan mag je weer ronde, hè. Dat is Jorrit Boy. Ik zou niet op de grond zitten, man. Dat ga je zeggen, hoor, dat is koud. Het 190 Marit van der Meer. En Mieke van der Meer. En die hele stoere kraan. Nou, wij zijn nog vrienden, hij is terug in de pas. Wat is het? Oké, 234. Dat is dan Elke Hoekstra. Is een meisje, even kijken wie je bent. 229 of 228. Ja, 229. 229, dat is Martien Plantinga. 228 is Brecht Plantinga. Dat is niet in de familie dan. Je bent 130 oude Plantinga, die denkt ik aan de mond door. En dit is Jorrit Palet. En hier het meisje, derde meisje, Diana Bosma. Hier de Phoenix van de Siberen Bosma. Oké, Siberen. Ver van Heerenveen. Ja, als Heerenveen won, dan had hij veel sneller op hoor. Hij heeft nog al een klein beetje te doen. Maar ja, komt wel weer goed. Zeg maar Bas. Keurig hoor, prima. 12 minuten en een paar seconden. En hier met 231, Gert Boomsma. Goed zo, keurig. En hier met 227, Ali Anna Jensma. En met 236, Doreen. 226, en dan de liefde zien. 226, en dan de rest die Jensma. Wacht op de deelnemers komen. De hardloopkalender is heel erg vol. 2,5. 2. 1. Oké, dan gaat de mooi boekje. Kijk, het 4-1 lopen met de startnummer op de rug. Waar is de huisgewerkt? Op het A. Doe je medaille. Nee. En ook deze jongen daar die gaat finishen. 536. Sorry Bill, ja, goed zo. Goed zo. Nummer 3. Wat ben je nou mee? Poelstra bij Feyenoord. Oké, keurig. Pieter Kalsma, ja natuurlijk. Daar is hij, Pieter Kalsma. Heel goed, Pieter. Tegen natuurlijk net van Atlanta. Vereniging uit Burger. En hier bij de 125 en we kunnen Schitta. En daarachter is het Jan de Vries. Wat moet je nou jongens? Ja, Peter Kalsma van de Kooi. Dit is de hele sportieve studie. Rijp papa! Wat een welkom hier. En met 800 meter, Sippiënta. Oké, super.
geweest. Dat is misschien nog wel. Leon Hamstra. Daar is de Leon, die heeft een stappenmeel op de rug. Ja. Nee, ik denk, iedereen doet het voorop, ik doe het voor achterop. Maar iedereen wil Leon hoor, dus